entscheiding met ganz volgen valt me niet actually bij met des die valt naar mij ons eenmaal. Oh, yes. Because du was en du yes am hack het level en dan was vader fresh entscheiden wij ganz er wij koop. Wegen wo ik nu wat mij hier zag ik je niet geroet zo het maar immer müssen entscheiden. Krijg dan is wieder dan klar kriegen. Oder wie sehen, dat ik zeer nu ik wil om niet meer hoofd. Ik wil met hoofd lopen. Come on. Geloof je mensen zijn getooft en ik zijn vrij met ongetooft zijn. En dan had we de ganz beste vriend, de ganz beste, betere vrienden stond je op deze wereld niet, als dat weer. Wow. Nu hebben we krijg zijn fijne. Ja. Aber dan wordt en ik geloof zijn jeugd niet verbeterd als dat. En dan weer dort nog de laatste, wo de woongebied wordt waschen aan zijn dag. Come on. Die zeiden nee, aber ik kan op eens maar zo klaar spelen in de eerste wereld als het worden kan. Dat de buiten woont waschen aan zijn eind. En Luther kunnen we niet meer met dit hulp zijn of wieder erg. Aber ik werd nog zo kraak, als ik dat vallen daar. Wir waren actief in de living room, dat we aan één avond. En dan, ik had worship on, ik worship doen. Ik kreeg me door bij de stil gaan en ik zei, God, waarom, wo maakt het, wo is het, waarom waren deze vrienden? Wo soll ik dit, dat zo voll ze kraak zo wie zijn aardig wilt, die komen gleich mal met ons. En dan hier ik ganz klar helder, ja, zei dat, wat hij dan te Johannes zei. Petrus kwam er heen aan en Jezus en Johannes ging tot dan vroeg Johannes, wo wordt met Petrus voor? Dan zei Jezus, dat ja met dieners. Want ik wilde wat leven waar ik terug kom, zeg Ja. So. Nee, die reden met Petrus, niet met Johannes. Johannes. Ja, dat was ik je Die ging met Petrus, ja. Petrus wil weten wat met Johannes worden wordt. Dan zei Jezus, dat kon die in de ons zijn, du kan bloß een volg mij nu. Hier ik best zo kraak dat er te mij zei. Weet je wat jij doen, dat kon die in de ons zijn. Kom du bloß een volg mij nu. Come on. En dat is wat ik entscheid, oké? Ik laat die ook nog los. So Ik laat de beste vriend nog los. Ik wil die nu volgen.